Goedenavond, het is zondag 27 november. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Voor de derde dag op rij is vandaag met honden gezocht naar een vrouw uit Terneuzen die sinds 4 dagen wordt vermist. 27 honden van de samenwerkende reddingshondenorganisatie werden vandaag ingezet. Er zijn geen concrete aanwijzingen waar de vrouw zou kunnen zijn. Vandaag is dan ook op verschillende plaatsen gezocht. De vrouw uit Terneuzen wordt sinds donderdag vermist. Vrijdag verspreidde de politie een burgernetbericht met haar signalement. Mensen die tips hebben kunnen contact opnemen met de politie. Bij een ongeluk op een bedrijventerrein aan de Oostenrijkweg bij Nieuwdorp is gisteravond een 33-jarige vrouw uit Heer Hendrikskinderen omgekomen. Het gaat om een eenzijdig ongeval met een busje. De opgeroepen hulpdiensten konden niets meer voor het slachtoffer betekenen. De arbeidsinspectie doet verder onderzoek naar het ongeval. Mathieu van der Poel heeft de vestingcross in Hulst gewonnen. En dat was alweer voor de 5e keer dat hij hier won. Op de streep bleef hij Laurens Sweeck uit België voor. Mathieu van der Poel! Ja, het doet wel heel veel deugd. Het is lang geleden en ik heb er hard voor gewerkt, dus het is altijd leuk als dat beloond wordt. Ja, jij en Hulst gaan hand in hand, je 5e overwinning hier. Hoe vind jij het om hier te rijden? Ja, heel leuk. Het is ook de eerste keer dat ik in deze omstandigheden op deze plek rijd. Dus dat was voor mij ook wel nieuw. Het was zeker niet de makkelijkste cross om terug te beginnen, maar ik heb er wel heel veel plezier in gehad. Bij de vrouwen ging de winst naar Puk Pietersen. Zij bleef Fem van Empel voor en mocht als eerste het podium betreden. Het was een glad rondje, het had de hele nacht geregend. Dus de eerste ronde was een beetje zoeken welke lijnen er goed lagen na de verkenning zo. Maar het ging eigenlijk prima vanaf de start, kopstart en toen eigenlijk gelijk doorgetrokken. Shirin van Amrooy uit Capelle eindigde op de 3e plaats vandaag. Meer over de vestingcross die meetelt om de wereldbeker veldrijden straks in Omroep Zeeland Sport. De energierekeningen worden steeds hoger en daarnaast moeten we vanaf 2050 van het aardgas af. Daarom konden Middelburgers dit weekend terecht bij de warmtemarkt, waar ze tips kregen over verduurzamen. Heel interessant om een woning natuurlijk te gaan verduurzamen en de goede tips te krijgen hier zo. De markt werd niet voor niets gehouden in de Middelburgse wijk Douwendalen. De buurt is een van de landelijke proeftuinen om een aardgasvrije wijk te worden. Het idee is dat 900 woningen verwarmd worden door restwarmte van een nabijgelegen fabriek. We hopen dat we in 2024 zover zijn dat het warmtenet aangelegd kan worden, maar er moet nog heel veel uitgezocht worden. Daar komt het op neer. Als de plannen doorgaan, kunnen de huizen van het gas af en krijgen de mensen dit in huis. Gezocht. Taalcoaches. En wel in Vlissingen en omgeving. Want daar start binnenkort een project om vluchtelingen die al een status hebben extra te helpen met het leren van de Nederlandse taal. Vrijwilligersorganisatie Gilde Samenspraak zoekt daarom 30 taalcoaches die een jaar lang gekoppeld zullen worden aan een statushouder. Het begint wel met taal. Maar het gaat natuurlijk altijd ergens over. Er is inhoud. En soms brengen de taalmaatjes bijvoorbeeld een brief mee van de gemeente die ze niet begrijpen. En dan werk je daar mee. Dan werk je aan de taal om de brief te begrijpen. Maar tezelfde tijd werk je natuurlijk aan de inhoud van de brief. Waar gaat het over en wat betekent dat voor jou? Gilde Samenspraak koppelt al vele jaren taalcoaches aan anderstaligen. Een van hen is Rawa, afkomstig uit Syrië. Zij leert veel van haar taalcoach en hoopt dat de deelnemers in het nieuwe project dat straks ook doen. Want met alleen taalles op school kom je er volgens haar niet. Dat vind ik heel belangrijk om te goed begrijpen wat zeggen de mensen soms zeggen uit te drukken. Soms de kindertaal of straattaal of afkorting, dit leren niet op school. Het project start in januari. 13 jaar geleden was dit eeuwenoude van oorsprong katholieke kerkje in Overzande een bouwval. Barbara van Dijk kocht het en begon aan een jarenlange restauratie. Het idee dat zo'n oud middeleeuws kerkje verpest zou worden, dat er misschien appartementen in zouden komen of iets anders. Dat leek mij eigenlijk heel erg. En toen heb ik de kerk gekocht om hem als kerk te kunnen houden. Inmiddels zijn de grootste restauratieklussen achter de rug, maar er is nog genoeg te wensen over.
Aan het plafond zou ik heel graag mooie kroonluchters hebben. Die worden in Nederland traditioneel gemaakt. Zijn prachtig, maar heel erg duur. Dus daar ben ik nog voor aan het sparen. Barbara verhuurt het kerkje voor speciale gelegenheden en als expositieruimte. De functie van een kerk is de gemeenschap in feite. Ik heb zelf ook niet het gevoel dat dit mijn kerk is. Het is alleen maar mijn stukje geschiedenis. Die kerk is er al eeuwen en hopelijk ook na mij nog eeuwen. Ik hoop hem door te kunnen geven aan volgende generaties. En als er zoveel kerken zo snel verdwijnen, dan is het afhankelijk van, gek genoeg, dit soort particuliere initiatieven, dat er dadelijk ook nog kerken zijn. En voor het sportnieuws gaan we naar Jan-Jaap Corré. Straks in Omroep Zeeland Sport dus veel aandacht voor de vestingcross in Hulst en verder veel voetbal. We hebben Hoek tegen Urk in de 3e divisie met 7 doelpunten. En in de 4e divisie Kloetingen op bezoek bij Portugal en Goes thuis tegen Smitshoek. Kijken dus straks naar Zeeland Nu. Het was zogezegd een ouderwets regenachtige zondag door een front dat de hele dag in de buurt lag. Dat strekte zich uit van Noordwest-Frankrijk over België, over Nederland en tot aan Noorwegen. Niet dat het altijd even hard regende, maar het was allemaal zeker niet uitnodigend. Het was ook koud door die windkracht 3 tot 5 uit het zuiden en meestal was het maar een graad of 7, 8. Vannacht is de minimumtemperatuur 6 tot 8 graden en er is minder wind, maar van het front zijn we nog niet af. Verspreid valt nog regen en motregen, mogelijk een paar millimeter tot de ochtend. En ook morgenochtend valt er soms wat regen. Morgenmiddag komen er van zee enkele opklaringen en dan blijft het bij een paar lokale buien. Maximumtemperatuur morgen 9 à 10 graden en windkracht 2 tot 4 uit zuidwest tot west. Dinsdag en woensdag is er nog minder wind. Dat betekent dat er kans is op hardnekkige mist en een buitje blijft mogelijk. En tot zover het nieuws van vandaag. Blijf op de hoogte via onze app en onze website. Nog een fijne zondagavond en graag tot morgen.